De wedstrijd tussen Cambuur 2 en Heerenveen 2. Hier een curieuze doelpuntenmakker bij Cambuur. Hij steert amper 2 seconden in het veld en dan krijgt hij deze lange bal van achteruit. Zijn naam is Nigel Velder. Hij rent de verdediging van Heerenveen eruit. En het eerste balcontact is raak. 2-2. Dat zou ik de eindstand worden van deze wedstrijd. Maar dit is curieus, Cees. Ik zag de bal van Delvecio diep gaan. Ik dacht, ja, deze kan ik hebben. Op een gegeven moment dacht ik, ja, misschien pak ik hem toch niet. Toen dacht ik van, nee, ik zet toch maar weer even aan. En ja, vervolgens dat het 2-2 werd. En daar ging hij volgens mij nog een beetje via de binnenkant paal. Echt lekker in het hoekje, hè? Ja, mooier kan niet. Mooier kan niet. Een beetje twijfel ertussen. Gaat hij nou naast? Gaat hij erin? Ja. En uiteindelijk zit hij erin. Ja. Dan weet je niet hoe je zo'n doelpunt moet vieren natuurlijk. Nou, die liekmaker waard uit bundig viert, ken ik hem zeggen. En het wie wil terugtek, want Cambuur weer de betere ploeg. Dit is in de 3e minuut. Het doelpunt van Dorian Berisha. Hij rent Lucas Bijker, oud-Cambuur verdediger eruit. En zet Cambuur op een vastsprong. Doe versommen Cambuur om uit te rennen. En doe kon Heerenveen weer omkomen. Dit is Tariq Kada. Hij passeert Krul, de keeper van Cambuur. En scoort de liekmaker nog in de eerste helte. En in die eerste helte wordt het ook nog 2-1 voor Sportclub Heerenveen. Een mooie onval via Sahovic, via Tern. Komt de bal uiteindelijk bij Henk Veerman. Hij passeert Krul, zet de 2-1 op het bord. Maar doe kwam dus Velder maar die liekmaker. En dus eindigt het Cambuur 2, Heerenveen 2 in een 2-2 leaguespul.